prachtig schitterend waar je hoort in Staveren van de scootjes van de IFK's die konden zielen. Alleen de Lonneke die woer de KL in de start even wat omheug gaan. En toen draaiden de eerste protestvlaggen er al bij Merlijn Alsthoorn, maar ik bij de jonge Jilles Banstra. Maar dat zou uiteindelijk net troszetten worden. Want ja, die Merlijn Alsthoorn die kwamen naar voren en die lieken op bakboord er helemaal van langs te gaan. Maar dan komt er in één makkem aan. En alle oren maar achter Merlijn Alsthoorn del. Vrouwtje Oorzinger, Jout had eronder del, maar makkem gaat er nog krek van langs en die kunnen als eerste om de tonnen komen. En dat betekent dat Klaas Cuperus met zijn 6 gebroeders, dat die als eerste om de eerste tonnen komt. En dan zoals even wet ze de volgende hinnen matten. En daarachteraan zit dan Merlijn Alsthoorn, die we weten dat die goed zielen kent onder deze omstandigheden. En dan komt de rest van het verhaal. Vrouwtje Oorzinger die komt er nog krek tussen terug. Daar zit de Lonneke van Banstra nog tussen. Maar daar komt Arend Wisse de Boer, daar komt Sibo Siesling. Nou, en zo komt het hele spul over de tonnen, want ze doorn absoluut eigenlijk net oer stuurboot om die tonnen te komen. En dat wie ik duidelijk, dat moest je absoluut net doen. We zullen aanzien dat nog al beziek en dat is Tony Brundel, want die komt achterlangs. Die komt daar in beeld, maar die hier een helemaal verteurde eerste start. En dat betekent dat die ergens een plakje vinden moest. Nou, die benijdt dat hij dat krijgen moest. Wij zeggen eerst naar Lucas Bouwman, de winnaar van de Sneun in Hilpen. Die redelijk in de voorrij ziet, maar uiteindelijk toch nog achterin eindigen zoeken. Hij koert net balwerkje mee zien wat Zwitserse schip. Tony Brundel koert er misschien net goed tussen of zeker heerschap komt te betieten hem heug. Nou, we zullen het de aansers van de jury wel jaren, want die zal devil oer Kadize matten. En Tony Brundel en zeker heerschap wien voor de eerst achterin. Zeker heerschap zo dat net blijven Tony Brundel wol. Maar wij zeggen voorop hoe het daar ging. Hoe ze daar om de tonnen gaan. Maak hem wiel voort. En daar komt Merlijn Alsthoorn aan. En dan krijg je achter de geek van Merlijn Alsthoorn dat schitterende plaatsje van die Heelwien skippen. Maar die hier doet de Fokkerloert al uit. Hier doet al meer van de wien. En dat betekent dat er heel die wijzigingen in de route komen moesten. Nou, dat die een hele grote wijzigingen verzeld. Maar het is een prachtig gezicht. En zo kwamen ze dus vrij dicht bij het publiek. Wat manmachtig opkwam hier om te zien. Nou, zo dat hier ik dacht, Merlijn Alsthoorn, die zal wel naar voren komen de prestaties van Lemmer Ahoy. Vrouwtje Oorzinga, vat hut met het skip, die zal wel naar voren komen. Want de volgende lijkt toch makkelijk. Nou ja, dat stelt toch in wezen nog niet voor in de IFK's. En deze man, hier ik verwacht, Arend Wisse de Boer. Die Sneun helemaal verteurd is en daarin hielpen achteraan eindigen. En ook geconcentreerd aan de gang weer. Maar wat die maken heel makkelijk eerst op de tonnen, 4 eerst op de tonnen. Hier de goede slag uit zocht, want het weer wat sikkeneurig daar op de mar om te zien, op de vlaagjes wat te vinden. Maar Klaas Cuperus en Simon die dienen dat meer dan uitstekend. En waar komt dan een tweede betonnen? Die ging ik net op bereiken en dat is Sibo Siesling. Keurige prestatie van de man van Driels. Die ik de goede kant van de mar dit keer keersen hier. Want het weer ziek in. Wel is het de goede vlagen. En je maakt net de verkeerde kant uit haar. Nou, en deze man komen naar voren. De rader Roek en zeker Heerschop die komen echt naar voren in de rangschikking van de zaken van Joert. Om eens te zien van, kunnen we voorin nog wat bereiken? Maar ja, voorin, ja, daar weer een vrij duidelijke zaak. Hoewel, het weer een tonne, die lijst wat bij Enkhuizen. Die waren in eens insmieten en Makkem, die fonen. Gelukkig dat ze hem fonen, want dat weer wel aardig gesteld. Want dan staat er een man bij te fluitje en met vlaggen. Denk hem jongens, de volgende tonne is ik een blauwe. Want de route wordt Hundal verlijn. Wie gong die wien heen weg. En dan kwam daar in eens Jester maar tussen terug. Ik al in eens naar voren. Zie je eerst ik wat achterin. En die scoot nou onder Sibo Siesling naar een tweede plakje. En vrouwtje Oorzinger zit daar nog. Maar die zal letter in de wedstrijd helemaal naar achteren verdwijnen. En zo mjolkt het veld wat rolkoor. En dat bepaalt dan de wien verzeld en de skippers. Die zullen hadden voor verontschuldigen maar Maar zij lezen voorop de makkers. En die hadden nog één minneperiode. En dat is deze periode van de wien. Want daar komt Merlijn Alsthoorn al aan. En zo Merlijn Alsthoorn hult hij met de fok vol. En maak hem koer de fok net helemaal vol krijgen. Zo die dan dichterbij komen. Ja, hij kwam al wat dichterbij. Maar net genoeg. En Klaas Cuperus weer bij de tonnen echt eerst. En Merlijn Alsthoorn hier in het Vaderwiense stikje. Die zo bij die tonnen op het tweede plak eindigen. En die man zo
koen hun positie tochten wij wel ongeveer handhaven hier kennen. Want het Hulle Fieldscode natuurlijk wel wat in elkaar met de beide voorsten. Die rijdt je er dan wel uit vanzelf. Want daarachter daar wie het spannend gisteren. Maar die rijdt het op bij de tonen van Sibu Siesling. Zit vrouwtje Oorzinga nog bij. Maar die rekken dus voort. Zit Arend Wisse de Boeren nog bij. En dan het Hulle Field op zijn mar. Wil ze zeilen weer oer David matten. En dan weer onlussen. Al wie het net zo'n heel krachtig spektakel van de man. Nou, de makemers die moesten dan één keer in het kruisdrek aan de gongstje Merlijn Alshoorn. Maar dat dienen ze keurig tussen de tonnen en het orenskip blijven. Geen enkel probleem. Ze dienen dat op een puiken wijze. En dat betekent dat zij op wijgongen naar de overwinning. Boppen dat het makemerskip lavière ik wat beter als dat van Merlijn Alshoorn. Ze konden wat heger en daardoor al je heger kennen. Ben je meer baas in een kruisdrek. Nou, dat gaan ze hier dus voorop. Wie weer een blauwe tonnen. Nou ja, dat ga je dan. Maar de show is voor de makers niet nou al vielen. Ja, dit redden we op, dit redden we op. Want ze hoeven alleen maar naar beneden. Dan terug de eind naar beneden van de wien. En dan gaan ze op de finish al. En Merlijn Alshoorn die had eigenlijk nog te krijgen met Jestermaar. Want die Jestermaar die komen hultiep dichterbij. En achterin kwam het veel hultiep dichterbij. Dus dat weer nog wel even wrotten. Ik van Merlijn Alshoorn. Alhoewel die van de wien altijd uitstekend gaat. Zou er dan Klaas Cuperus nou een keer bedriegen kende die Merlijn Alshoorn? Nee, dat kende net. En dan komen de man hier over de finish en die beleven een heerlijke sensatie. Trajelien kwam in de A-klasse en dit is haar eerste oorwinning. Klaas Cuperus en Simon, de 6 gebroeders van Mak. Ja, de uitslag dan op deze 3 augustus hier bij Starum. Even voor de volledigheid op kaart. Op 1 dus Klaas Cuperus, mooi de 6 gebroeders. Op 2, Eelke let goed op, Merijn Olsthoorn, met de Emanuel en het Merlijn. 3 Gele Tadema, dan 4 Sibo Siesling. 5 Arend Wisse de Boer. 6 Jilles Banstra, met de Lonneke. Zoon Michiel Kalsbeek. 8 Vrouwtje Oorzinga Meijer. 9 Sikke Heerskop. 10 Jelle Talsma, oud-kampioenen, toch wat op de tweede kaart. Of de winnaarvrouw Ronne Sneun, Liekes Bauma. 12e Tony Brundel, ik een oud-kampioen wat in de onderrijn. 13e Walter de Vries, 14e Jaap Hofstee, 15e Jeroen de Vos en noem maar lijst Robert de Jong, maar de Friesia. Dan na 2 dagen het algemeen klassement. Op 1 Merijn Olsthoorn. Op 2 Sibo Siesling, hetzelfde tal punten. Dan Vrouwtje Oorzinga Meijer, Klaas Cuperus, maar de 6 gebroeders. Lucas Bauma met de Grutte Pier, Jilles Balstra, Tony Brundel, Gele Tadema, maar het warp Jestermaar, Michiel Kalsbeek en pik jouw eigen favoriet eruit. Sikke Heerskop, 20 punten, Jeroen de Vos, met 24, Walter de Vries en onderaan Robert de Jong, met 32 punten.